De regenval van dinsdagavond had ook veel problemen gezorgd op de snelweg. Op de A73 bij Linne kwam modder terecht, precies op de plek waar een week eerder ook al mis was gegaan. Een groot gedeelte van het talud is hier nou ondergestruimd. Daardoor moest de rechter rijbaan van de A73 in noordelijke richting worden afgesloten voor verkeer. Terwijl de regen nog met bakken uit de hemel viel, is duidelijk te zien waarom dit probleem zich hier voorduidt. Zo'n beetje al het water van het Linnerveld komt op deze plek samen. Vervolgens ontstaat er een grote modderstruim die langs het talud van de snelweg omleeg gaat. De opruimwerkzaamheden hebben dan ook nog geduurd, zolang de regenbui nog niet voorbij was. Een stukje noordelijker, aan de andere kant van de Roertunnel, ging het ook mis. Hier bij de parkeerplaats ter hoogte van Hoogvonderen liep de afrit onder water. Het verkeer kost tijdelijk niet gebruik maken van de parkeerplaats. En het tankwagen had het overtollige water hier weggepompt. Daarna kost de weg pas weer vrijgegeven.